Bij het inrichten van een acculaatstation is het erg belangrijk om te zorgen voor een veilige werkomgeving. Er is een aantal wettelijke regels waaraan een acculaatstation moet voldoen om veilig heftrucks te laden en risico's te voorkomen. Zoals oververhitting, knalgas en kortsluiting. Een goed acculaatstation zet altijd de veiligheid van de medewerkers centraal. Is goed bereikbaar voor heftrucks en magazijntrucks. Kent voldoende ventilatie zodat knalgas niet kan ophopen. Heeft een afstand van minstens 80 centimeter tussen accu en lader. En wordt elk jaar gecheckt op een goede werking. Doe Heinrich is een one-stop-shop en levert alles van A tot Z. We zijn er voor kleine en grote partijen van 1 truc tot 200 trucs. We denken mee over een nieuwe oplossing die voldoet aan wettelijke richtlijnen en geldende normen of optimaliseren reeds bestaande laadinrichtingen. Alles wat wij doen, doen wij in eigen beheer van ontwerp tot montage. Hoe een veilig laadstation er in de praktijk uitziet, laat ik je graag zien aan de hand van deze twee voorbeelden. Bij deze acculaadstations hebben wij een veilige laadomgeving ingericht voor circa 50 trucks. Ze zijn verdeeld in een station voor smalle gangen trucks en orderpick trucks en een station voor palletwagens. De laadstations bestaan uit rekking, een demi-installatie, speelkits, veiligheidsborden, een calamiteitencontainer en aanrijbeveiligingen. Door de opzet zijn de laadpunten goed bereikbaar voor de trucks en de medewerkers. In deze situatie is er sprake van goede natuurlijke luchtcirculatie die een te hoge concentratie van knalgas voorkomt. Is dat niet het geval, dan zorgen we voor veilige afzuiging van het knalgas. Zoals je ziet hangen de laders allemaal op ooghoogte. Zo heb je goed en veilig zicht op het display bij het aansluiten van de accu. De stekker van de lader hangt op ergonomische grijphoogte aan een veerhaspel. Op die manier hangen ze netjes en veilig boven de grond als ze niet in gebruik zijn. Dat voorkomt ongelukken en schades. Duidelijke veiligheidsborden en instructieborden laten zien waar je op moet letten in dit laadstation en hoe je de truck veilig aan de lader zet. Wanneer de accu voor het laden uit het voertuig wordt verwijderd, moet uiteraard ook de gebruikte wisselapparatuur veilig inzetbaar zijn. In de meeste acculaadstations worden loodzuuraccu's bijgevuld met demiwater. Bij dit laadstation werken we met demipatronen en een vulkar met 30 liter demiwater. Hiermee rij je langs de trucks en vul je eenvoudig de accu na het laden weer bij met demiwater. Jong Heinrich is er voor grote acculaadstations, maar zeker ook voor de kleinere opstellingen. Wij zijn een one-stop-shop en hebben alles in eigen beheer, van ontwerp tot montage. Alle nieuwe en opnieuw ingerichte acculaatstations die wij opleveren voldoen aan wettelijke richtlijnen en geldende normen. Zoals bijvoorbeeld de meest recente NPR 3299. Wilt u meer weten over acculaatstations? In een persoonlijk gesprek geven wij u een vrijblijvend advies. Maak uw afspraak op joheinrich.nl/acculaatstation.